Hoi allemaal, wat leuk dat jullie weer kijken. Vandaag heb ik voor jullie een low-budget make-up look. Deze video werd aangevraagd en dat vond ik eigenlijk gewoon heel erg leuk om wel te doen. Dat was al een tijdje geleden ook dat ik een look-video heb gemaakt. Dus ik denk van, nou, waarom niet? Deze look is het dus geworden die je nu ziet. Die heb ik gemaakt met alleen maar low-budget producten. Dus als jij benieuwd bent welke producten ik heb gebruikt voor deze look, kijk dan eventjes gezellig mee. Ik begin met de primer. Ik gebruik deze face primer van de Action. Ik gebruik deze All Matte Foundation van Catrice in de kleur 10 Licht Beige. Ik pomp het eerst even op mijn hand. Dan gebruik ik zo'n platte kwast om het op mijn gezicht aan te brengen. Beetje te verdelen. Ik pomp het eerst even op mijn hand. Dan gebruik ik zo'n platte kwast om het op mijn gezicht aan te brengen. Beetje te verdelen. En met deze kwast ga ik het insmeren. Deze heb ik ooit eens bij de H&M gekocht. Het is eigenlijk een BB-kwast, maar ik vind hem heel erg fijn ook voor gewoon foundation. Als concealer gebruik ik deze camouflagecrème van Catrice. Dit is de kleur Licht Beige 020. Deze concealer dekt heel goed en ik dip hem met een kwastje in. De concealerkwast, deze komt van de Ici Paris. Breng hem lichtjes onder mijn ogen aan, een beetje op mijn neus. En dan nog op een paar plekjes die gewoon niet zichtbaar hoeven zijn. Een aantal oneffenheden. Ik poeder mijn gezicht af met deze All Matte poeder. Dit is een transparante. Deze poeder past perfect bij de foundation. Catrice. Ik gebruik dit Hollywood Bronze en Glow palet van W7 om te contouren en te highlighten. Ik ga eerst de bronzer aanbrengen. Ik doe dit met een platte kwast. Heel klein beetje zo langs mijn haarrand en heel klein beetje onder mijn kin.
Breng ik eerst blush aan. Dit is een satin blush van de HEMA. Dit is kleur nummer 2. Ik breng de blush net aan boven de aangebrachte bronzer. Ga ik hem nog een beetje inblenden, want hij is best wel roze. Dus ik smeer hem even uit. Dan ga ik nu dus highlighter gebruiken en die pak ik dus uit het Bronze en Glow palet. Die breng ik aan op mijn jukbenen. Ik doe altijd meerdere laagjes, zodat ik het gewoon heel goed zie. Ook al een heel klein beetje op mijn neus. En een heel klein beetje op het boogje boven mijn lip. Voor de wenkbrauwen gebruik ik dit setje van Essence. Ik heb nummer 2 Natural Blonde Style. Ik ga voor de donkerste poeder in het paletje, anders is hij denk ik te licht voor mij. Ga ik oogschaduwbasis aanbrengen. Ik gebruik de Isle of Stage oogschaduwbasis van Essence. Zo. Hij lijkt altijd heel erg geel als ik hem aanbreng. Maar als je hem heel goed uitsmeert, dan zie je hem eigenlijk niet meer. Ik gebruik de oogschaduw uit dit mooie paletje van Catrice. Deze is van de limited editie Treasure Trove. Omdat er geen highlighter in het oogschaduwpalet zit, gebruik ik een beetje highlighter uit het Bronze & Glow palet. En die breng ik een beetje aan onder mijn wenkbrauwen. En in mijn binnenste ooghoeken. Het staat altijd wat frisser als je een beetje highlighter aanbrengt. In je binnenste ooghoek ook. Ik ga de tweede kleur uit dit palet op mijn bewegend ooglid aanbrengen. Ik gebruik altijd meerdere laagjes, zodat het duidelijk zichtbaarder wordt. In mijn arcadeboog ga ik deze kleur aanbrengen. Ik doe dit met een plat kwastje. Oh, deze is van Essence overigens. Ook hier doe ik weer meerdere laagjes. Nu ziet het er nog niet uit omdat ik het nog moet inblenden. Ik ga de oogschaduw nu blenden met een blendingskwastje van de HEMA. Zodat het één mooie geheel wordt en dat de harde lijnen verdwijnen.
In de buitenste ooghoek ga ik voor de donkerste kleur uit het palet. En ik doe dit een beetje met een puntig kwastje. Dat het een beetje donker zijn voor mij. Ook deze kleur ga ik wat blenden. Ook weer om de harde lijnen te vervagen. Dan ga ik eyeliner aanbrengen. Ik gebruik deze gel eyeliner van Catrice. Het is gewoon een zwarte eyeliner. Ik ben zelf meer van gel eyeliner dan van bijvoorbeeld een potlood of zo. Omdat dit wat langer blijft zitten. Ik laat hem altijd een beetje uitlopen. Ik vind dat persoonlijk heel erg mooi. Ik ga een oogpotlood gebruiken. Ik gebruik deze Essence Long Lasting Eye Pencil. Ook dit potlood is weer zwart. En het fijne aan dit potlood is dat je hem omhoog kan draaien. En deze blijft veel langer zitten als zo'n potloodje die je moet slijpen. Ik zet hem zelf altijd vrij donker aan. Ook dit potlood is weer zwart. En het fijne aan dit potlood is dat je hem omhoog kan draaien. En deze blijft veel langer zitten als zo'n potloodje die je moet slijpen. Ik zet hem zelf altijd vrij donker aan. Ga ik mijn wimpers krullen? Ik gebruik deze wimperkruller van Essence. Dan ga ik mascara aanbrengen. Ik gebruik de I Like Long Lashes mascara van Essence. Ook altijd op mijn onderste wimperrand. Dan ga ik mijn lippen omlijnen met dit nude potlood van Essence. Het heet In de Nude. Het is kleur 11. Dit doe ik omdat ik... De lipstift dan beter en langer blijft zitten als je lippen omlijnt. Ik gebruik deze nude lipstick van Essence. Het is de kleur We Are Rewearing Only a Smile. Voor de finishing touch gebruik ik deze Essence Long Lasting XXXXL Lip Gloss in de kleur
Soft Whisper. Deze is uit de Nude collectie. Die doe ik alleen een beetje zo in het midden. Zodat je een beetje een glimmend stukje hebt. Vind ik zelf altijd wel mooi. Dit was dan de video met de low budget look. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien. Ik heb geprobeerd om zoveel mogelijk producten te gebruiken van Essence en Catrice. Er zaten natuurlijk ook een paar andere merken bij, maar het was in ieder geval allemaal wel low budget. Dus dat was natuurlijk het doel van deze video. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. Wil je op de hoogte blijven van mijn nieuwste video's? Abonneer dan even op mijn kanaal. Het is gratis. En ik zou willen zeggen, ik zie jullie heel snel weer. Doeg!